Wat betekent een zwart gat voor jou? Ja, als letterkundige denk ik bij een zwart gat aan een emotie, aan een gevoel. Dus hoe je je voelt, hoe leeg je je kan voelen nadat er iets afschuwelijks is gebeurd in je lichaam. Of hoe je het liefst zou willen dat een zwart gat jou zou opslokken. Dus emotie, leegte. Een zwart gat is voor mij toch wel heel erg gewoon het object dat zich ver van ons vandaan bevindt. En dat natuurlijk heel veel vragen oproept. En heel veel een hele grote inspiratiebron is voor alle science fiction schrijvers. Ja, voor mij heeft het wel echt een hele mysterieuze lading. Ik denk een soort van diep dal, dat je even niks meer weet. En wat ik er zelf ook wel uithaal is dat je niet altijd alles hoeft te begrijpen. Dus dat sommige dingen ook mysterieus zijn en ook wel mogen blijven. Yeah, a black hole to me is the most beautiful, the coolest scientific lab. It's like a being that you're studying. Like if you're studying human psychology, maybe it's like the brain. But to me, that's what the black hole is. It's this being to study and look at how it changes the space around it in a very unique way. And just understanding what that thing or that person is doing and interacting with the world around it. And it teaches us a lot about our own world that we don't see. Wat betekent een zwart gat voor mij? Ja, eigenlijk aan het begin van dit project was het voor mij eigenlijk meer een symbool van nihilisme of vernietiging. Maar naarmate het project eigenlijk vorderde, werd het steeds meer voor mij een symbool van hoop. It doesn't really mean anything. It's more this big concept that I can't really grasp, and that's why it doesn't really mean anything to me personally, but I do think it's quite fascinating. Ja, een zwart gat is eigenlijk, omdat het zo ongrijpbaar is en zo, ja, mensen associëren het met iets heel engs. Het is natuurlijk ook eng, juist omdat het zo'n mysterie is, zit daar eigenlijk dat karakter van het sublieme in. Eigenlijk zie je, omdat we op zo'n afstand zitten van een zwart gat, daar juist een enorme schoonheid in, ondanks dat het een heel verwoestend karakter lijkt te hebben voor ons. Tweezijdigheid. Het is zowel alles als niets. Het slokt op, maar het creëert, ik weet niet, het is een beetje de vraagtekens van het leven misschien zelfs, maar we weten er veel over en we weten er niets over, zeg maar. Zo'n gevoel krijg ik erbij. Dus dat zou ik zeggen. Ik denk een begin en een einde tegelijkertijd. I would say powerless, because I think we don't have so much information about black hole, and I kind of feel like powerless. Something that's completely new in every way. Not like some next step and something you know already, but just beyond imagination. I think it's also interesting to understand black holes through art, because it's such a blank canvas for imagination, right? Because so little is known about it. Een zwart gat voor mij betekent transformatie, betekent verandering, betekent ergens doorheen breken, betekent een moment waarop alle regels die normaal gelden, die gelden dan niet. Dus alles is mogelijk.